Ik noem een Eugene. Nee. Eugene niet? Een OG? Oh, Gene. Ja. Hey, fijne dag. Fijne dag. Weten jullie wel wat hier gebeurt? Ik heb geen flauw idee. Ja, volgens mij komt hier niemand optreden, toch? En dan allemaal bootjes in de gracht. Nee, een concert of zo. We hebben vanavond Uit de Harmonie, dus de seizoenspresentatie van ons nieuwe seizoen in de Harmonie. Hoe laat begint het dan? Om 9 uur start de grote show. 9 uur 's morgens? Ah, dat meen je niet. Dat is te laat voor mij. We hebben bijvoorbeeld Eugene, de Kick, onze West Side Story die 2 weken lang bij ons in de Harmonie staat. De Wiz, die komen volledig in kostuum. Jo, ben je alvast voorbereid op een minnewaar? Ja, zeker. Zeker. Ja, ik heb al dagenlang in de gaten gehouden wat het vandaag zou doen. Volgens mij zijn de vooruitzichten redelijk. Ja, de poncho mee, paraplu mee, maar we gaan ervan uit dat het droog blijft. We laten de pret niet drukken, we gaan er een feestje van maken. Nee, ik blijf hier gewoon lekker staan. Gewoon maximaal genieten van het feest. Als je nat wordt, dan word je nat en zij zal het niet verzuiken. Het is gratis te bezoeken, dus ik zeg iedereen is welkom. Nee, de bodem is altijd wel vol en altijd gezellig.